Hallo kijkers, ja, jullie kennen me waarschijnlijk niet, want dit is mijn eerste Black Ops 2 gameplay. Ik ga me even kort voorstellen. I just want to ask you one question. What do you want to be remembered for? I hope you want to be remembered as a grinder. Someone who fights their way through all the things that they go through. Do not give up on your marriage. Do not give up in school. Do not give up on your goals and your dreams. You want to be an athlete. Grind. There is always someone on your heels. There's always someone with talent. There's always someone hungry to take what you have. So where's that differentiating factor? It's within. It's in your why. If you're number one, you gotta act like you're still number two, trying to get there. These people are relentless. You are always replaceable in the office, on your roster spot. And every year, I tell you, there's always going to be someone with more ability, with more privilege. So where's your competitive edge? It's up to you to muster it up and revisit your past where you weren't the top dog. Revisit that pain. Check yourself for that hunger and deliver it from the inside out. Outthink them, outsmart them, outwork them. I will not be outworked, period. Well, one of the things about life, you're going to get hurt. You're going to make some mistakes. You're going to fail your way to success. But you've got to be willing to experiment. You've got to be willing to push yourself. You've got to be willing to challenge yourself by putting yourself in a perpetual state of discomfort. It's time to put your best foot forward. It's not about just putting in hours. It's about what are you we doing got it. With those hours. 100 motherfucking 1000 abonnees. Every single goal. Every single is, day. Dat is denk ik de droom van elke YouTube. Ik weet nog, toen ik 1000 subs had, ik zei tegen mezelf 100 keer dit doen en ik heb 100.000. Oké, wacht. Misschien was dat iets te rustig zeggen dat ik 100.000 subs had. Ja! Ja! Waaah! 100.000! Hey! We got him! Ik ben begonnen met YouTube met als goal 1000. En elke keer als je een fucking goal haalt, mag je niet stoppen met moeite doen. Je moet verder gaan, maar echt gewoon harder je best doen. Niet denken van, oké, ik heb het gehaald, finito. Nee, je moet verder gaan. En echt nooit stoppen. Wat er ook gebeurt, hoe hard dat je ook in het gezicht doorgeslaan door iets, blijf verder doen en leer er een fucking les uit. Ik heb fucking kut dingen meegemaakt dit jaar met YouTube. Echt dingen waar ik op het randje heb gestaan om te stoppen met fucking YouTube. Waaraan ik dacht van, welke kut hobby is dit? Op die momenten, op die moeilijke kut momenten, moet je fucking verder doen. En ik ben echt trots dat ik de eerste Belg ben die fucking 100.000 subs haalt. Nederlandstalig. Ik heb er... Maar niet dat ik nu stop hoor. 100.000 was een goal en ik heb het gehaald. En ik ben fucking hyped. En ik heb fucking taart. Grappig kort verhaal, ik had een volledige taart gekocht. Ik had die in de koelkast gezet. Mijn mama heeft die bijna volledig opgegeten. Dit is alles waar nog over is. Eet deze taart als cadeau voor mezelf voor 100.000 subs. Nou, het is fucking gebeurd. Wij hebben het gedaan. Maar toch zijn er mensen in het speciaal die ik moet bedanken. Enkele, moet gebeuren. Op nummer 1, groot bedankje naar Make by Jeff, a.k.a. Jeff van den Driessen. Make by Jeff was een van de grootste inspiraties voor mij om te beginnen met YouTube. Dikke shout-out. Als je nog hier zou zijn, zou jij 100.000 subs hebben. Ik shout-out naar jou, Jeff. Ja. Dan nog een dikke shout-out naar Onagis, a.k.a. Ryan. Hij was gewoon mijn Jedi Master. Hij heeft mij gewoon de meeste dingen geleerd van YouTube. Ryan, love you, fucking legend. Dan nog een dikke shout-out naar Jarne, a.k.a. Door Jarne, om gewoon de brouw te zijn die me altijd steunt op YouTube. Als er iets is, als ik op een kut moment zit, is die doet er altijd om kut opmerkingen te maken en om me te lachen. Dus Jarne, dikke shout-out naar jou. Sowieso ook een dikke shout-out naar heel de squad. Ties, fucking beast, kleine man. Ik hou altijd van je, Gio. Ja, je bent fucking gay, maar ik hou gewoon ook van je, Gio. Mjarten. Fucking Ginger, je bent ook gewoon echt een lekker dik zakje. Grapje, rustig! Ik ben hyped, sorry. Dan nog een dik shout-out naar Joey, gewoon omdat hij... Ja, daarvan, dat zeggen mensen dat ik racist ben. Joey, je bent ook fucking legend, echt, oh my god, ik moet iedereen bedanken. Ja, dat moet gewoon. Dan nog een dik shout-out naar Alex, ook gewoon omdat hij de droogste Belg is dat ik ken. Dus Alex, sowieso ook dik shout-out naar jou. Job. Ja.
Ja, maar die doet ik hard geworden. Door zijn uitscheldtijden word je gewoon hard. Dan kweek je gewoon een pels. Dus Job, dank u wel. Shaquille, de fucking volwassenste dude. Die eigenlijk niet volwassen is. Sorry, Nero, ik ga zo gehaald worden hier, hoor. Shaquille, dank u wel, echt. Muchos love. Sowieso ook nog een shout-out naar mijn medebouwkast, Job. Zonder jou was ik hier ook nooit gekomen. Zonder jou comment op mijn eerste Call of Duty Challenge video was het echt nooit gelukt. Mijn shout-outs doen echt eng, want voor je het weet ben iemand vergeten en dan bij de lul. En dan snap je, ja, dat is. Sowieso ook een shout-out naar DiviMove, mijn partnership. Ook al hebben ze niet echt een hol gedaan. Toch, gefeliciteerd. Ja, aan al mijn kijkers, dikke bedankt. Dan nog een dikke shout-out naar Rapsai, gewoon Jasper. We zijn al YouTube bros van het begin. Ik ook van jou. Ik krijg Brecht. Mijn mama. Thanks mama. Thanks voor de support. Mama en papa, oma en opa. Jullie zijn ook beasts. Zo graag ook nog een shout-out doen aan mijn school. Prank! Haha, fuck school! Dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze video. Vond jij nu leuk? Smash dan zeker een duimpje omhoog. Ik ben Ace-Sit. Tot morgen met een nieuwe video op mijn kanaal. We gaan harder er tegenaan, we gaan er beter tegenaan. En we stoppen nooit! Adios, bitches. Listen to me, you're gonna be here one day, but you'll never get here if you give up, if you give in, if you quit. And finally, guys, you gotta wanna succeed as bad as you wanna breathe.